Wat dit weekend in het centrum van Wolvergeen wol, maar flink mooi te dwaan om er te komen. ProRail is dwaande bij een nieuwe spoorwegoorgang, wat toch een van de wichtigste invalsdieken afsluiten is. Op een orentakkingsdiek wordt nog werk aan een rotonde. Gevolg een lange omleiding. De ondernemers in het dorp binnen net te spreken over de planning van beide werkzaamheden. Als jij op een zaterdag het voor elkaar krijgt om de toegangswegen naar Wolverga CQ af te sluiten of zo moeilijk te maken, ja, dan is dat heel lastig. Dan is het niet meedenken met de ondernemers. We hebben bij ProRail ook aangedrongen op juist dit weekend de zaak niet te gaan vernieuwen. Omdat dit is een weekend natuurlijk vlak voor Sinterklaas. En voor onze ondernemers die ook dat hebben afgegeven, dat ze daar niet blij mee zijn. Nou, dat hebben we aangegeven ook bij ProRail diverse malen. En die hebben aangegeven, ja, de veiligheid op het spoor is natuurlijk het allerbelangrijkste. En die is bij ons ook natuurlijk niet in het geding. Dat zullen de ondernemers ook zo vinden. Maar het is even een ongelukkige samenloop van omstandigheden. De gemeente had in Dusken bezocht met een alternatieve route het winkelend publiek dos naar het centrum van het dorp te krijgen. Maar die route zou vies te lang en ingewikkeld wezen voor mensen die het Wolvergeen net kennen. Je wil natuurlijk altijd zo snel mogelijk naar de plaats van bestemming. En dat is op het moment dat je het winkelcentrum wil bereiken niet anders. Maar het is nog steeds goed bereikbaar. Het is een klein stukje weliswaar, dat zal ik niet ontkennen. Maar op zich is Wolverga nog steeds goed te bereiken. Ja, fantastisch. Als jij de proef op een som neemt, dan valt dat gewoon tegen. Het is niet zo makkelijk om hier op dit moment te komen in de winkelstraat. Boersma schat dat de ondernemers in het dorp zo'n 25 tot 30% minder omzet draaien zullen troch de werkzaamheden.